meest onmogelijke fucking plaats in de wereld. Hi Vincent! Today we're going to IKEA. Yay. The furniture heavens await us. Never been there. Except for last month. And the month before. And the month before, and the month before. And we are going to get a new bed because I'm having some back problems and we just need a new bed. And I'm also getting my early birthday present from me to me, which is a makeup table. Yay! And also a present from me to me. What? We'll see. It's a surprise, even for me. Probably some kitchen tools or something. Don't read my mind. And we're bringing 2 other friends, men, to carry everything. Friends, man. Friends, men. So 1 woman and 3 men in the IKEA. 3 men. 3 men. They will We are suffer. the 3 men. Suffer. It's still Christmas. Yay. Oh, the Christmas trees. Let's see. Welkom. Ja, zeg maar. No sneaky filming, hè? Jawel. Ik film je. Ik ben zo triestig. Wat is een dubbel espresso? De keuken is mijn favoriete stukje. Oh, zo. Zo. Ik zie mijn eigen hier al leven. Oh, mijn nieuw kitchen. Maak dat juist in is, hè? Is dat 1 liter? Dat is weinig, hè? Questionable. Maar het is wel hetzelfde. Het is op, ja, hier, op beta. 12 euro. Zal ik gaan kijken hoeveel dat doet? Ja. Good thinking. So cute, so cute. So yay or nay on the bed? I say yay. Yayo. Yayo. Ik ga juist nog een keer de matrassen checken wel. Ik wil de matras dat hieronder zit. Ja, dat is het. Dat Je is zit- ook je wel zit nu makkelijk op- altijd, hè? Dat is schoven net. Je zit niet op 1 matras. Het gaat sowieso gewoon zijn dat die matras... Ja. Ik weet niet. Oké, je wilt matrassen gaan voelen. Ah ja? 20 euro. Al die matrassen misschien wel. Oh ja, niet. Ja, aan de maar, andere nog, kant. maar nu zo wel. Hey, ziet juist, ik heb dezelfde camera op mijn werk Ja? te werken. Ja, wel in het zwart. Zwart, zwart. Anders, want kijk, wordt zo volledig vuil. Het is wel goed, het is wel scherp. Ja, soms. Soms. Ah ja, ja nee, filmen is niet zo dat. Maar je hebt ook een beperkte, maar zoveel filmen dat je kunt doen, dus dat is een hoeveel. Ja, bij mij is dat ook en dan valt het zo uit. Ja, dat is echt kak. Ik moest dat doen voor een test. Ik zat dat, oh ja, ik ga dat met afilmen. Ja, natuurlijk, ja. Valt minuten, uit. dat is uit. Ja. En dan in mijn test als gedaan, moest ik er niet bij. Joy. Of dat bedje, dat ziet er een stevig bedje uit. Ja, oh ja, ja, ja. Geen stevig. Beetje geld besparen. Als de huwelijksnacht nog niet doorgaat, dat het passé is. Oh, de huwelijksnacht, die is nog niet pas. Maar ja, you know what I mean, hè? Moet ik het luid opzeggen met al die kinderen hierbij? Ja, doe maar. Do your makeup, honey. Do your no makeup. Yes. Oh. Maar het ziet er zo groot uit. Wat? Zoet, ik heb het gemeten. 100 bucks.
So much storage. So much. Ja, die potjes moet niet echt. Kind nemen, ik weet het nog niet wat ik ga doen. Pak maar het eerste. Infantiel. Ah, zo leuk allemaal. Strenge gesprekken? Ja, dat is slim van te filmen ook wel. Kijk eens. Op een huisje, zoietje. Ah, hier kijk, een autokassa. Ja. En kijk, je kunt ze zo allemaal aanzetten. Maar mijn werkt niet. Jawel, kijk. Ah ja, toch wel. Het is grappig dat ze echt werkt. I need to make a baby, honey, so I can have baby toys. Allee, succes. Ik heb dat totaal echt niet naar luisteren. Is het toch anders als je gelijk een werkplaats hebt of zo? Zoiets moest Nico hebben. Ik heb al veel online gezien, zo was het dus eigenlijk een soort van vreemdkoop is dat gelijk van de staan. Oeh, ben gelijk een personal shopper. Nee, eigenlijk zei hij niet. Nee, frieten zijn lekkerder. Je bent ook vegetarisch. Ja, nee, het is waar, maar het is of frieten of dat... Ah ja, oké. Nee. Vorige keer dat ik het met vrienden. Een wijntje. Ah, dat is niet goed. Nee, dat is een goed idee. Is die een rookding hier nog? Nee, we hebben die vorige keer ook gezocht, maar niet gevonden. Zo'n smiet is er even naar buiten. Kijk, wat voor ja, hier want er is niet goed dier is en dan was die rookding hier nog. Nee, moet dat. The bed is finally finished after 3 days of hard work. What I love about this bed is that it has so much storage space. You have like 4 of these very big drawers in the bed, 2 on each side. You can fit a lot in here. And then you have behind the bed these little compartments, and I already stashed them with loads of girly trash. And then we have a tunnel here for the cats to walk through. But I really love this bed. I love it. Thank you, boys, for the bed bubbles. Now we can finally sleep. Leprechaun, leprechaun.